Hallo mensen, leuk dat u weer kijkt. Ik wil vandaag ook iets doen met U zijt de glorie. Jezus is opgestaan. En dus of dat nu op een donderdag is of op een andere dag, U zijt de glorie. Ik vind het een fantastisch mooi lied, dus ik wil er ook iets over improviseren. Nu wordt er wel eens gevraagd van, wat voor registercombinaties gebruik je dan? Ik heb er een aantal opgeslagen en die wil ik graag laten horen. De eerste is een hele aparte. Een trompet 16 van het hoofdwerk in het pedaal met een gedekt achtvoet. En dan op het zwelwerk een koppelfluit 4, Foxhumane achter een schalmei 4 voet. Gekoppeld aan een gemshoorn 2 en een dulciaan van het rugwerk. Dus, die heb ik afgekeken van Germen Maurik. En ik vond het zo leuk klinken. Ik denk, dat wil ik ook. Dus Germen bedankt. Ja, die speelt natuurlijk veel beter dan ik, maar toch is het een leuke klank. En dan hebben we hier ook een hele aparte. Die heb ik dan wel zelf verzonnen. Dat dacht ik. Boudon 16, Nazar 2-2 derde en een Quint 1-1 derde. En die gekoppeld ook weer. En dan bij de volgende hebben we ook weer pedaal gekoppeld aan de trompet 16 van het hoofdwerk. Even kijken. Oh, die gebruik ik niet eens. Oh ja. Bezuin 16, trompet 8, octaaf 4. En dan ook een op het rugwerk octaaf 4, quint 1 en derde. Vioolmixtuur, van God 16 en schalmei 4. En voor de rest niks. Dus dit kan ik eigenlijk gewoon wel dicht laten. Dus. Dan wilde ik ook nog iets doen met de hele mooie dwarsluit. Dwarsluit, salutionaal 8, roerfluit 8. Subbas 16 en Quint Bas 10. En niet te gebruikelijk contrabas 16 met deze. Heb ik ook afgekeken van Gerben. En dan verder gaat die gewoon. Worden uitgebouwd met de grondstemmen. Oboe erbij. Van tongwerken van het zwelwerk. En dan staat hier nog bijna niks. Oh, ja, de grondstemmen dan. Hier de fluiten weg, veel mixtuur erbij. En hier komt mixtuur en trompet 8 voet. Rugwerk doen we niks. En nu komt er bezuin 16, trompet 8 voetbij, trompet 16. En als laatste. Komt dan ook nog bij de 6 kwalte, 8 en 4, grems en 2, deel 7 achtvoet. En daar ga ik wat proberen iets fatsoenlijks mee te doen voor zover ik dat kan. Veel kijkplezier of hopelijk luisterplezier.